Goedemorgen. Iets vibreert er en het irriteert me, maar ik kan niet achterhalen. Welkom bij de Dutch Mega Rideout. Gisteren was het super met een meet en toen ik thuis kwam moest ik wat dingen oplossen thuis. S'avonds geen echte energie meer had. En vanochtend dacht ik, fuck it, we laten de bike zoals die is. Lekker smerig. Ondertussen heeft de regen best wel wat schoonmaakwerkzaamheden verleend. Dus zo super smerig is het niet meer. Maar dan weet je wat, worst case scenario, als het gewoon niet fucking smerig is, dan kon dat dat ik gisteren een hele gezellige dag had. Goed excuus toch? En hij valt wel op, want hij is voor mij de enige die echt onder de blubberen zit. Dit wordt de opstaplocatie in Rotterdam. Op naar een mega verzamelplek. Ik ga daaruit even kijken hoe lang ik mee blijf rijden. Ik heb ook gewoon vanmiddag dingen te doen. Wat dvd's ophalen voor de vriendin. Kattenrit halen, want die was ik vergeten met de boodschappen. Pasen dingetjes. Nou, dus dat het net geregend heeft, dus het is allemaal net nat. Lekker slip en slide. Ik denk dat ik deze edit voordat ik de Superwater edit. Ik verwacht dat deze iets makkelijker te editen is. Of zullen we de groep weer bij elkaar halen? Er komt een andere groep bij hier. Wachten dan moet ik. En daar is een XT! En nog een XT! I need to meet with my XT buddies. Schoot ik daar even volledig in het Engels. Nou, het enige nadeel is dat het dus volledig, meestal vaak, heel veel snelweg is. Dan kan ik maar constant gewoon rustig 110, 120 cruisen zonder probleem. Dat heeft XT, maakt het ook niet uit. Daarboven wordt het natuurlijk wel wat lastiger. Alhoewel gisteren heeft hij gewoon de hele rit naar huis 130 gereden. Beetje blijf zitten waar je zit. Ik bedoel niet te veel na te denken over de andere motorrijders. Nou, deze kuit heen weer, jongens. In je Kevlar jeans. Moet niet nog meer gaan regenen hoor, jongens. Het enige semi-voordeel van de regen is dat de motor vanzelf schoon wordt. Hij is echt van nu schoner dan die was vanochtend. Nado koud, nat. Ah, het wordt alleen maar erg. Ik zou me niet verbazen dat dit de bui is waar we bij de verzamelplaats in stonden. Ik had mijn regenjack mee moeten nemen met de extreembroek, dat blijkt. Toch bij je radar controleren, pik, voordat je weg gaat. Ah, alleen maar harde regen. En toen was het onderbroek dat. Het enige is, we zitten met z'n allen in hetzelfde schuitje, iedereen is nat. Geregend. Iedereen zal het koud hebben. Dat iedereen zo meteen geparkeerd is, dan komt er zelf weer een sfeer bij. Dan vergeet je het vanzelf. Als je zon doorbreekt ben je ook in no time weer droog. Dat is de andere kant natuurlijk. Oh, my God.
shit weer dus. Grote groepjes al vertrokken naar de hoofdlocatie. En de rest zal schuilen. Wereldomzet voor het tankstation van vandaag. Maar man, wat een shit weer. Hey, nog een XT. Politieagenten zijn ook met de droogte opgezocht. Die gaan toch iedereen vriendelijk verzoeken ruimte te maken voor de tanken. Ja. Nog een R. XT. X. Het wordt wel droog. Net een rondje gereden, maar dat heeft hij mogelijk niet opgenomen. Maar we gaan nu meteen een groep rijden, dus... Dus alle 60.000 motoren aan tegelijkertijd rijden. Hopelijk blijft hij nu wel filmen. Ik weet niet of daar water tussen zit of zij nog kunnen zeggen ik rijd er tussendoor. Hij is te warm. Overwittingsprobleem wegen stilstaan en mijn fan werkt niet. Oftewel, dan moet even gaan we koude lucht in. Want dan raak ik zwaar overwit op dit moment. Er heeft wat frisse lucht in. Langs het blok. Ik heb nog niet eerder gezien dat lampje. Hij is nu gelijk weer uit. Maar we stonden gewoon te lang stil. Zonder dat de ventilator aan kon springen. Dan krijg je dan nu weer dat hij aanspringt waarschijnlijk. Maar die stoplichten helpen natuurlijk niet mee. Kijk, ik hem zo meteen, laat ik hem afkoelen. Ik denk dat dat de beste optie is. Oh fuck, ik ben echt aan het roken. Koeienvlieg is al low over. Ja, maar lekker goede vloeistof. Hop, gaan we frisse lucht erlangs. Zoveel mogelijk frisse lucht langs, jongens.
Yes, de lampjes zijn gewoon weg. File rijden met 2000 motors. Dat zijn er misschien wel meer dan 2000 ook. Jammer dat de politieagent nou voor me zit. Stop, gast op. Nu stal ik jou. Tenzij ik nog tegenliggers tegenkomt, houdt de video voor mij hier denk ik wel op. Ik ga naar huis om een ventilator te maken. Ah, klote muur. Ik kan het niet zien door die groene stomme dingetjes die ertussen zitten. Welkom terug. Uiteraard de terugweg vol in de regen. God motherfucking damn it. Auw. Dit is ook wel zo'n regen die oud doet, zeg maar. Wel goed verdaald, Carlien van de motor, dat wel.